Is het 22 november en dat is meer dan een banale woensdag. Thomas, ja, leg eens uit. Morgen is de 22q11 Awareness Day. De dag waarop we wereldwijd stilstaan bij 22q11 deletie-syndroom. Ja. Een hele mond vol. Ja, een hele mond vol. Je dochter Liv werd geboren met dit syndroom. Maar dat hadden jullie niet meteen door, denk ik, hè? Nee, toen was ze eigenlijk heel de zwangerschap en geboorte die verliepen perfect. Maar vlak nadat ze geboren werd, was er een opmerkzame dokter die zei ze heeft volgens mij een hartafwijking en dat klopte. Dus toen ze 3 maanden oud was, heeft ze een open hartoperatie moeten doen, wat dat op zich al een zeer ingrijpende operatie is. Maar toen dachten we zijn er vanaf nu kan ons leven beginnen. Dan volgt er altijd zo'n routineonderzoek om te kijken, de hartafwijking, komt dat uit iets uit de familie of van waar komt dat? Wij dachten ook dat zal gewoon standaard. We hebben niemand in onze familie heeft daar problemen mee. Dat zal een routineonderzoekje zijn, maar toen bleek dat zij onderliggend een syndroom had, het 22q11 deletie-syndroom, die heel veel symptomen kan hebben, waaronder heel vaak ook een probleem aan het hart. Maar dat was maar één van de vele symptomen die zij heeft en die mogelijk zijn. Ik moet eerlijk zeggen, ik denk niemand aan tafel had er ooit al van gehoord. Zelf jij niet, Hetty? In mijn opleiding wel, maar het was weer naar de achtergrond verschoven. Ja, het is helemaal niet bekend. Hè. En het is vreemd, want het komt veel vaker voor dan we denken. Ja, na het syndroom van Down is het meest voorkomende syndroom. Ongeveer de helft van het aantal mensen dat syndroom in Vlaanderen heeft. echt tientallen kinderen per jaar die hiermee geboren worden. Dus toen wij ik kende het zelf ook niet. Ik ben toen die avond onderzoek gaan doen. Ik was toen de leeftijd dat Victor nu heeft, dus 29 jaar. Dus dat was zeer heftig, want ik zag op YouTube documentaires van kinderen of volwassenen die het ook hebben. En dat kan zeer uiteenlopend zijn. Ja, want dat is eigenlijk de vraag. Bij het syndroom van Down kunnen we ons allemaal iets voorstellen. Ja, wat is dit precies? Er zijn meer dan 150 mogelijke symptomen, zowel fysiek als mentaal. Niet iedereen heeft die ook alle 150, gelukkig. Maar vaak is het een combinatie van meerdere zaken. Je hebt mensen die echt een plantje zijn op het einde van hun leven, die gewoon nooit echt zelfstandig kunnen leven. Dat zijn gelukkig de uitzonderingen. Heel vaak gaat het over hartafwijkingen, slechter immuunsysteem, zoals dat Liv ook heeft. Ze zijn ook kleiner. Onze dochter zal 1,55 meter worden, normaal gezien. Veel tragere ontwikkeling, laksere spieren. Dus ja, bij haar moest ook heel vaak naar de kinesist gaan om maar te leren stappen en wandelen. Mentaal kan het ook nog alle kanten uitgaan. Maar zij valt eigenlijk, als je de schaal bekijkt, is het bij haar nog relatief goed. Of valt het wel nog mee? Maar hebben jullie een duidelijk beeld van hoe die ziekte gaat evolueren bij haar? Of is dat... Nee, dus echt stapje per stapje zien waar dat we naartoe gaan. Bijvoorbeeld leren stappen was echt letterlijk elke week naar de kinesist gaan om haar dat te leren. Nu is het leren praten dat de volgende fase is. Dat is met een soort gebarentaal leert zij nu al praten. Ook in de crash, haar begeleidster Chloe die leert dat ook aan de andere kinderen, zoals ze met haar kunnen communiceren. Dat heet smog, kan ze bijvoorbeeld nog of pipi. Of spelen. Ze kan zo al een paar gebaren doen. Qua woorden kan ze echt nog niet. Ze is 2,5 jaar oud, maar ze kan nog maar 1 woord zeggen. Dus het gaat gewoon veel trager met een ander kind. Fysiek, ja, ze heeft al 40 dagen in het ziekenhuis doorgebracht 's nachts. Op 2,5 jaar tijd. Dus haar immuunsysteem is ook veel lager dan dat van andere kinderen. Ja, wil dat dan zeggen dat jullie met bepaalde dingen rekening moeten houden? Ja, zeker nu als het hersenseizoen is, dan weet je, vanaf als ze ook een beetje ziek lijkt te zijn, moet echt veel serieuzer nemen dan onze oudere dochter Luca. Dus ja, het is nu echt een kwestie van muts, sjaal en daar iets meer beschermen dan een ander kind. Maar tegelijkertijd proberen we ook wel zo vrij mogelijk op te voeden. Dat niet, het is ook geen porseleinen potje, gelukkig. Je zegt, dus ze gaat vaak naar het ziekenhuis, is er al vaak verbleven. We hebben hier een foto vanuit het ziekenhuis. Wat was er toen aan de hand? Ik denk dat toen een combinatie was van een longontsteking en het RSV-virus. Met haar was dan echt gewoon... Met andere Zijn er kindjes... echt dingen die niks te maken hebben met... Nee, haar immuunsysteem is ook veel lager. Maar dat was wel heavy. Als je daar nu op terugdenkt, op een bepaald moment kwam de dokter binnen met 2 assistenten en die toonden de waarden van haar infectiewaarden. En die dokter die kon nog neutraal blijven, maar die stagiaires die hadden nog niet de les EQ of hoe breng je een boodschap naar een patiënt gekregen. En je merkte dat ze echt zeer hard geschrokken waren. Als we dan gingen opzoeken hoe hoog dat die waarden waren, is ze daar al even door het oog van de naald gekropen. Nu is haar immuunsysteem al beter, maar in die beginmaanden en dat beginjaar was wel echt zeer heavy. Ze gaat naar school, of naar de crash nu. Ja. Hoe zien jullie haar schoolcarrière eigenlijk? Ze gaat beginnen in januari in de school waar onze oudste dochter ook zit. Een normale kleuterschool. We gaan het gewoon zien wat dat geeft. Want in principe kan ze, het is gewoon meer op haar tempo. En in de school zijn ze ook op de hoogte van haar verhaal, haar achtergrondgeschiedenis. Als je haar gewoon ziet, dat is ook een beetje raar, als je haar gewoon ziet, dan lijkt ze gewoon een kleiner kindje dat zeer opgewekt is. Je zag het op de foto kijk, net. Ze zag er we zeer gaan ze even laten zien hier. Het ziet er gewoon een heel vrolijk kind uit. Hè? Ja. Ze is 2,5 jaar nu. Hoe gaat het op dit moment met haar? Op dit moment zit we echt in een zeer goede fase. En,
Ik zeg, het is een zeer gewoon kind en dat is ook een beetje het moeilijke bij het syndroom van Down. Iedereen heeft er meteen een beeld van dat is iemand die zo en zo is en zich ook zo gedraagt. Met dit syndroom zijn de symptomen zo breed dat het soms moeilijk is om het aan mensen uit te leggen wat het überhaupt is. En ook wetenschappelijk onderzoek daarnaar is zo lang moeilijk gebleken totdat er echt, dat is dan meer expertise, DNA-onderzoek kwam die zei al die symptomen die hebben eigenlijk een onderliggend syndroom dat triggert. Er is in België een prof, Ans Willen, aan de UZ Leuven, die echt wereldniveau is, omdat zij al zeer lang, decennia lang, daar onderzoek naar doet. Een DNA-onderzoekster. En dankzij haar en dankzij een paar andere proffen ook begint nu meer en meer het beeld van dat syndroom in kaart gebracht te worden. Ja, Hetty, kunnen we hier ooit iets aan doen? Want wat is eigenlijk een syndroom? Goh, wat syndroom? Wij hebben 46 chromosomen, wij als mensen. En op chromosoom 2, alle chromosomen bestaan uit 2 beentjes. Een P-beentje en een Q-beentje. En die 22Q is, op het Q-beentje van chromosoom 22, is daar een stukje uit. Dat is een deletie. Dat is moeilijk op te sporen. Heel af en toe komt dat uit de NIP-test, maar die is nog niet gevoelig genoeg om dat altijd op te sporen. Niet veel aan te doen. Vooral omdat 90% van die gevallen ontstaan de novo, zeggen wij dan, worden niet overgeërfd. Dus ze zitten niet... Het zat bijvoorbeeld niet bij jullie in de familie. Ik denk dat het gescreend is ook bij jullie. Dus ja, sowieso, inderdaad. Ja. Zeker omdat als we dan een nieuw kindje zouden willen maken, is het zeer belangrijk om te weten, is er een kans of niet, maar het zat niet bij ons. Dus weinig aan te doen, behalve in die 10% waar dat het dan eventueel wel in de ouderlijke lijn zit. Die mensen kunnen zich op voorhand laten screenen en dan laten begeleiden bij voortplanting. Maar voor de rest is het opsporen en zoveel mogelijk aandacht aan geven dat daar nog veel meer onderzoek naar kan gebeuren. Ja. Liv heeft ook een zusje, een ouder zusje. Hoe oud is ze? 5 jaar. Luca is 5 jaar. En dat is ook wel goed voor Liv, dat ze zich kan spiegelen. En je merkt, zij probeert haar zus ook heel vaak te imiteren, wat ook zeer goed is voor haar om haar te stimuleren. Maar die oudere zus die gaat daar zeer goed mee om. Die kan ook die gebarentaal, die doet ook zeer actief met Liv. En zij snapt dat er wel iets aan de hand ze is. snapt uiteraard wel dat Liv vaker dan een ander kind naar het ziekenhuis moet. En dat het soms kan gebeuren dat mama of papa in het ziekenhuis moet blijven slapen. En dat de andere ouder dan bij Luca slaapt. Hebben jullie veel contact met ouders die in hetzelfde schuitje zitten? Er is in Vlaanderen een organisatie, VCARFA, het Velocardiofaciaal syndroom, is ook een andere naam voor dit syndroom. Er zijn echt veel. Er is één organisatie die organiseert 1 keer per jaar 22Q at the Zoo. En dat is dan in Plankendaal was dat dit jaar. Er gaan allemaal kindjes of mensen met 22Q11 samen naar de zoo van Plankendaal. En dat is enerzijds leuk om te zien dat er andere mensen in hetzelfde schuitje zitten. Ook zeer confronterend, omdat het is zo uiteenlopend. En je ziet, dit zou Liv kunnen zijn binnen zoveel jaar. Maar het zou ook dit kunnen worden. Maar je weet het niet. Nee, we weten het niet. Nee. Dus morgen is het 22/11, een dag waarop jullie dus aandacht vragen voor dit syndroom. Waarom is dat zo belangrijk? Ik denk dat het vooral belangrijk is dat er mensen op tijd... dat er meer bewustzijn rond is, dat er ook meer wetenschappelijk onderzoek naar gedaan wordt. Of dat mensen op tijd de juiste... hoe zou je het noemen? Zorg kunnen opzoeken, denk ik. Hè? Ja. Dat De juiste je weet... diagnose kunnen krijgen ook. Ja, 22Q11.2 deletie-syndroom. Ja. Dat is de officiële naam. Als je nu een beetje bekendheid wilt voor het syndroom, dan is het geen goede naam. Hè. Aan de creatievelingen van Studio 100 een keer op moeten loslaten. Om er een tof figuurtje op te plakken. Dat zou, ik weet niet. Ja, ik vind dat je wel een punt hebt. Zou bekend te maken, zou het beter een toegankelijkere naam hebben. Ja, er zijn andere namen, zoals het velocardiofaciaal syndroom. Maar... Nee, daar schieten we niet veel mee op. Rens, had jij er ooit van gehoord? Nee, nog niet. Nee, absoluut niet. Nee. Ik ken het niet, nee. Maar inderdaad, ik vind geen gekke suggestie om een... de eerste plaats denk ik vooral wat een prachtige meid. Ja. Ik heb ook een meisje, dus maar een goede naam zou wel helpen, denk We ik. kunnen misschien een oproep doen, mensen, dat ze suggesties doen. Ja. Nu, we hopen het allerbeste voor Liv. En hopelijk hebben we hiermee 22Q11 toch een beetje uit het verdomhoekje gehaald. Heel veel dank, Thomas Smolders.